Goedemiddag allemaal. Een hele goede middag allemaal. Vrolijk kerstfeest. Dat wil ik eerst zeggen. Ik heb mijn broers gewoon dus over gehad om mijn YouTube filmpjes te gaan bewerken. En rustiger te praten. Niet te veel over gaan krabben. Dat denk ik ook veel te veel. En ik zie er echt heel licht uit. Ik ga even lamp aan doen. Het is even donker hier. Ik wel leuk kerst. Leuk kerst, ja. Maar goed. Bedankt Jan. Dat is mooi, zo, top. Het is een beetje vroeg om lampen aan te hebben, maar goed, maar kan niet uit. Nee, het gaat allemaal super goed, super lekker. Ik heb fijn dienst, we hebben fijn dienst gehad vanochtend. Fijne preek gehad, dus dat vond ik heel chill. We hebben een hele fijne dienst gehad. Goeie preek, heb ik ook gezegd. Fijn gezongen met elkaar. Ik heb goed slaap vannacht. Oké. Goed. We komen vandaag twee nieuwe YouTube filmpjes aan. Gisteren ben ik vergeten. Of ik was gisteren te laat en te moe om te beatboxen. Ik heb echt een erg licht gezicht, maar maakt allemaal niet uit. Ik heb hier eens een roze neopet op, gewoon dat kan. Kort kopje heb. Ook niet verteld, Riet. Ik heb gisteren naar de kap geweest. Broer heeft me aangedaan, dat is wel lekker kort, hou ik ervan. En ik heb lekker een korte baardje, dat is ook een mooi. Dat gaat allemaal super goed. Ja, ik heb een goede nacht gehad. Gisteren een leuke kerstnachtdienst gehad, dat was super best. Beste nachtdienst gehad en ging prima. Ik zit lekker in mijn vel, ik heb lekker vakantie. Morgen slaap ik uit, de hele week slaap ik uit. Ik kan lekker uitrusten en zo, zo stil. Ja. Ik ga ze allemaal kerstliederen beatboxen. Gewoon dat kan, ik heb geen microfoon, dus ik ga alles... gewoon zonder microfoon beatboxen. Ik ga zo lekker eten met mijn familie. Super gezellig, super leuk. Ik heb er veel zin in. Ben ik heel blij mee dat het kan. Mijn familie aanhangen met vriend van mijn zusje, mijn schoonzus, mijn broer. En nog een aantal. Mijn ouders natuurlijk. En de hond is er ook. Ook in het uitgelaten. Het is vies weertje buiten. Het is een natte kerst. Een warme kerst ook. Het was lastig. Het is altijd lastig. Ja. En ja. Dat wil ik even zeggen. En ik heb net een auto gezeten, mijn broer is gewoon eens van de kerk naar Randwijk toe gegaan. En, ik ga naar Jongerdag, gaaf! Ik ga misschien in het veld staan. Dat is heel gaaf, dat meen ik echt. Mijn moeder overleggen of hij zoveel nog... mijn broer gereserveerd van mij en hem, dus we kunnen samen op het veld staan. 10 juni 2017, heel gaaf. Dus dat is ook groot nieuws dat ik vertellen heb. Ik hoop vanmiddag te gaan beatboxen en een... bijzonder verhaal te vertellen, wat ik vind, hoe het met me gaat en hoe het met de familie gaat. Ik ga geen lange vlochten, maar wel gewoon vertellen wat ik, hoe ik vind gaan nu en hoe de kerst de afgelopen jaar is gegaan. En het nu veel beter gaat, dus ja, dat wil ik even zeggen. Ik hou de vlog kort, want ik heb verder ook niet echt wat te melden. Het gaat wel super goed, super lekker. Ik heb een dagboek en schrijf ik alles in. Ik heb 2 bladzijden voorgeschreven, ik ga meer ook... 3-4 bladzijden volschrijven. Wat er mijn hoofd op komt en zo. Het is grijs weertje buiten. Maar ja, maakt allemaal niet uit. Hij zet gewoon door. Weer gaan lekker eten met elkaar. Gezellig kerst hier met elkaar. Dus ik wil jullie allemaal fijne kerstdagen wensen. Gezegend kerstfeest. Zalig kerstfeest, hoe je het ook noemt. Veel plezier met alles. Doe lekker rustig aan. Geniet van je rust, van je vrije tijd, van je vakantie. Vrije dagen en zo. En ja, dat wil ik even zeggen. En het is een hele normale vlog dit keer. Het is geen gekrap overal en geen heen en weer geloop. Ik heb even de lamp aangedaan, het is gewoon donker is in mijn kamer. Dat wil ik even zeggen. Dat is niet veel goed. En voor de rest, ja, dat wil ik even zeggen. En voor de rest niemand nu niet veel te melden. Ik wens je een hele fijne kerstdag. En ja, ik heb gisteren tot serie, zeg maar. Ik blijf de komende dagen gewoon vloggen, denk ik. Moet ik even kijken. Nee, hierbij ook een YouTube break en mijn vlog break. Ik heb even pauze om lekker tot rust te komen van alles. En beatboxen blijf ik gewoon doen, maar vloggen doe ik even niet. Dus ik wens je een hele fijne zondag. Fijne eerste kerstdag. En ciao. Laters.